Welcome by KikkeTV. We are at the Berenburgt school, and as you can see there are a lot of colors because it's the Color Run Festival of Oostburg. Have fun! Can you tell us a bit about this event? Ja, dat kan. Het is eigenlijk een soort evenement om de laatste schooldag te vieren van de Berenburgt. Ons schoolgebouw gaat plat, dat wordt volgende week gesloopt. En daarom vieren wij vandaag de laatste schooldag. We hebben het gebouw eigenlijk beklad, bekleurd, bekliederd. En tot slot eindigen we nu met een colorrun. Alle kinderen hebben een wit t-shirt aangekregen. Ze gaan een parcours langs, krijgen allemaal verschillende kleuren rondom. En we eindigen straks met het opnemen van een videoclip. We dansen met alle kinderen van de Berenburgt op een heel leuk liedje. Hello, what's your name? Tara. And what is your favorite color? Blauw. Blauw, okay. And are you having fun today? Ja. What are your plans for summer? We gaan op vakantie naar Frankrijk.